Geen Oscar of Grammy is goed genoeg. Of je muren vol met platina en goud. Ik wil jouw gezicht op het grootste magazine, zodat de wereld weet wie je bent. Prachtmens, oh, mooi mens. Een huldiging in het paleis, op het bordes staan de ovatie en het Metropoolorkest dat speciaal voor jou komt spelen. Ik weet dat jij dit alles nog eerder een ander gunt. Prachtmens, oh, mooi mens. Bedankt voor alles, voor zijn wie je bent. Bedankt voor alles, namens iedereen die jou kent. Met geheel mijn hart wens ik jou het beste, mooiste, liefde. Dankjewel. Bedankt voor alles. Kenny B. En theatertour komt eraan. Dankjewel ook leden van het Metropoolorkest.